Dit is dus een brede schuifpui, puur geschikt voor mensen die het nodig hebben om extra ruimte te hebben. Dit is dus extra rolstoeltoegankelijke kamer, die laat ik je nou even zien. Wat er opvalt in deze kamer is vooral dat er heel rom is. En dat is vooral de grote voorwaarde voor mensen die de rolstoeltoegankelijkheid nodig hebben. Dan heb je gewoon een grote ruimte om te bewegen met de rolstoel of in of uit bed te komen. Het wordt al hield iets beter. Maar Noord-Friesland kan nog volle toegankelijker worden van mensen met een handicap. Met het project Onbeperkt Gastvrij wordt bezocht een inhaalslag te maken. Er wordt wel heel vaak over mensen met een handicapbeperking praat, hoe het al moet. En wij zeggen, vraag het ze maar gewoon zelf. Dus wij gaan nou een prijs krijgen, €5.000, die verdeeld onder 3 gasten. Die gaan al een week hier in Noordoost op vakantie. En die gaan dus zelf ondervinden hoe toegankelijk is het hier. Net alleen de accommodaties, maar ook de wegen, de fietspaden, de winkels, de restaurants, neem maar op. Een van de gasten is Frank Sanders. Frank zit door een stofwisselingsziekte al jaren in een rolstoel. Tegemoet met zijn vrouw verbleef hij deze week in Noord-Friesland. Bezoekjes brengen naar verschillende horeca's, verschillende hotels of B&B's. En vertel dan eens wat je tegenkomt. Wat voor pluspunten, wat voor minpunten kom je tegen? Het zijn hele kleine dingen, bijvoorbeeld in een gehandicaptentoilet dat speciaal gemaakt is voor rolstoelgebruikers, maar waar wel een pedaalvuilnisbak zit, die je met je voeten kan bedienen. Ja, sorry, maar daar heb ik niks aan. Frank docht wijdwijdig verslag van zijn vakantie. Met verhalen, foto's en filmpjes. Al het materiaal van hem en orengasten wordt aan zijn bondelen en presenteren op een bijeenkomst voor ondernemers en bestuurders. Doel is vooral om haar eigen te openen. Er hoeft echt net overal beugels of een hele verbouwing, maar beschouw gewoon binnen die eigen situatie van hoe ze dat optimaliseren kunnen. Ik ga hier een door, er zit wel een opstapkamer, daar heb ik een aanpassing, een drempelhulp nemen staat. Ik kan zelf maken, het kost een paar tientjes en dan is het klaar. Er komt meer aandacht. Het gaat langzaam, maar ja, we zijn nog maar 12% van de samenleving die een handicap heeft. Dus we zijn in dat geval natuurlijk wel een minderheid. Maar ik moet wel zeggen dat de bewustwording, zeker bij de ondernemers in het algemeen, steeds groter wordt.